De jonge boerenarbeider verliet in de jaren 30 het heitelaan van werk in Frankrijk en vocht het letter mee in de Spaanse oorlog. Dus in Nederland werd het door de Duitsers meenaam naar het Eerstfront. Hij stapt ter oer naar de partisanten en komt in juni 44 om het leven. De familie is grutsk dat Rimmelt nou een monumentje van 10 bij 10 centimeter krijgt. Ik vind het geweldig. Want net alleen voor hem, maar voor die mensen die tijd hier meemaken, vind ik het geweldig dat er nou aandacht aan besteed wordt. Dat is al zonder in, maar ik denk wel dat het ook zo goed is dat er iedere weer op veromkomen wordt om mensen dat het verstaan te brengen dat er toen, maar eigenlijk nou nog iedere keer een soort onrecht in de wereld besteedt. Op de stien die het mompleerd wordt, staat likwijls net de naam Rimmelt, maar Remmert, zijn beter namen. De familie hield graag wat oorsjoen. Dat doet me ook zozeer. Want ik ben de enige officiële erfgenaam. En ik wil verwachten dat ze even contact met mij op zouden. Maar dat is net gebeurd. Maar het kan net oors. Het wil al klaar zijn en het is betalen, dus het kan ook net meer oors.